Zo klein en tevreden lig jij in mijn armen. Stilletjes luister ik naar hoe jij ademt. Liefdevol luister ik naar je hartje. En voorzichtig voel ik de warmte van je ziel. Papa houdt van je. Ja, vergelijk dat dus met dit. Het was echt heel klein. Ja. Maar die echo, dat was inderdaad het grappige moment ertussen. Toen dachten we dat ze een hele grote neus zou krijgen. Gelukkig niet zo. Bleek achteraf dus niet zo te zijn. Maar dat was echt het enige grappige moment van die weken. ...31,5 week. En daar was ze. Met die grote blauwe ogen keek ze me recht in de ogen aan. Ja, dat was ik verkocht. Toen was ik helemaal verkocht. Vreemd is dat. Toen op die vrijdag bij de gynaecoloog was het bij mij al van... 17-jarig onvolwassen. Naar... Oké, Mike, step je game up. Dingen regelen. Je kan niks laten liggen in niks. Ik heb haar gewoon per ongeluk erkend. Gewoon het formulier ingevuld. En nu blijkt dat een van mijn enige voordeel te zijn geweest wat ik heb in dit hele gebeuren. Anders bestond ik helemaal niet. Wat een tijd, joh. Ja. Nou, die 2 weken couveuse tijd is ook echt de tijd dat we haar het meest hebben gezien. Ja. Zat ik elke dag bij haar. Ja. Elke ochtend. Toen werden we gebeld. Ja. Door jeugdzorg van... om maar met de deur in huis te vallen. Lindsay woont nu niet meer bij het netwerkpleeggezin. Die zit in een geheim pleeggezin. De reden daarvoor, wat ze aangaven, was dat het netwerkpleeggezin bedreigd werd op straat. Ja, Nagelopen en geschreeuwd van jullie hebben Mike en Mianne's kind afgepakt. De meest vreemde bewering die ik ooit gehoord heb. Ik was die mensen zo dankbaar. Want het waren mensen die wij kennen. En in Emmen woonden. En we konden er een intensief bezoekregeling mee krijgen. En als we het zelf voor elkaar hadden, kwam ze terug. Dat zou de noodoplossing zijn. En toen ging het mis. Ja. En dan ga je van de ultieme oplossing, zoals ik hem dan maar even noem, naar totale onwetendheid waar je dochter woont. Er zit zoveel verdriet alleen al in dit kleine stukje op tafel. Dat die kleine 2 weken die je hebt meegemaakt ook de enige is. En dat er ook, ja, de rest is gewoon voorbij. En het besef komt gewoon van ja, je leeft maar 1 keer. Dit is je eerste kind, het kan maar 1 keer. Dit hele gebeuren is het meest zware wat ik ooit heb meegemaakt. Dat ook. Maar tegelijkertijd ook het mooiste wat ik heb meegemaakt. Absoluut. Die bevalling ook. Ik kan voor jou niet spreken, maar ik zou hem 30 keer overdoen. Ja, ik zou me ook zo weer overdoen. Dat wel. Nee, het traject daarna, Dat zou ik nooit overdoen. Nee. Nee. Hallo prinsesje van me. God, wat ben je toch mooi, lief en klein.
Vandaag en gisteren, toen papa jouw luier verschoonde, heb je de hele couveuse ondergepoept. Klein boefje. Mijn kleine prinses en mijn grote trots. Kus, papa. Ja, ze kwamen inderdaad eerst in het begin met je moet een huis hebben, je moet een baan hebben. Juist. Een huis heb ik en een baan heb ik voor een bepaalde tijd. En nu komen ze met ja, je moet je vrouw in huis hebben. En dan verzinnen ze weer wat anders. Ja. En dan zeggen ze in de rechtbank, ja het gaat goed met Lindsay, dus waarom gaan we dat veranderen? Ja. Ja, het maakt niet uit wat je doet. Ze verzinnen toch wel weer een reden om het niet te doen. Met de kennis van nu was ik nooit niet ingestapt in het traject waar ze ons destijds in gepraat hebben. Met de beloftes die ze toen gedaan hebben. Daar had ik gewoon meteen na de bevalling gewoon meer Marianna en de kleine gewoon mee naar huis genomen. Dus na 4 jaar voel ik me gewoon moedeloos worden. Je gaat twijfelen aan jezelf, twijfelen aan wat er gebeurd is. Ja. Terwijl je eigenlijk van jezelf weet dat je het beste hebt gedaan wat je kon doen. Meer dan dit kon ik niet. Lindsay is nu al 4 jaar. En als ik dan mezelf bekijk, wat ik dan krijg, is 2 keer in het jaar een bezoekje. Dan zie je eindelijk, weet je. Maar je weet ook weer van, ja, je mag niks met haar doen, je mag niks tegen haar zeggen. En dan komt Lindsay in één keer naar me toe. En die zegt, dag oma. Nou, toen ging ik stuk. Ik denk, potverdomme. Dit is mijn kleinkind. Die ik niet heb. Maar dan ook gewoon weten van, jij bent mijn oma. Hoe kan dat? Terwijl ze me 2 keer in het jaar ziet. Hoe kan ze dat weten? Dat voelt ze gewoon. De grootste vijand die ik heb is de tijd. Ja. En die tijd is me al flink aan het inhalen. Dat troosten, dat huilen, dat lachen, dat badderen, dat spelen, het maakt niet uit wat het is geweest. Het is weg. Als zij 's nachts niet kon slapen, dan kon ze niet naar mij toe. Nee. Dan is ze naar pleegmoeder gegaan. En ik weet ook wel dat ze haar gewoon op de beste manier hebben opgevangen voor wat ze hun kunnen. Daar heb ik ook wel respect voor. Alleen, dat was mijn taak. Of dat was Marianna's taak. Dat jij die 4 jaar al hebt moeten missen. Dat voelt echt kloten. En ik weet wat dat wel is en jij niet. Met de wetenschap dat ik niet alleen deze komende 4 jaar moet missen, maar dat er sowieso nog een periode aankomt waar ik nog veel meer dingen moet missen. Misschien nog 4 jaar. Ja. Klopt. Als je weet hoe vaak Lindsay om mama Marianna of om papa Mike vraagt, of zegt, of schreeuwt, of huilt, of weet ik veel wat. Dat krijg je helemaal te horen vanuit het pleeggezin. Dus is ze zelf mee bezig, Ja. maar jeugdzorg niet. Nee. Maar jeugdzorg heeft naar mijn mening gewoon de besluit genomen van Lindsay blijft daar, want ze zit daar goed, het gezin is in orde en ze is nu vrolijk en dit, dus daar laten we het bij. Alleen, ik niet. Als ik die strijd op zou geven of niet alles gedaan zou hebben wat in mijn macht ligt, dan word ik gek. Dan draai ik door. Ik weet dat je gewoon nooit opgeeft. Beste Mike, het gaat goed met Lindsay. Lindsay is ook heel blij met jouw kaart en vooral dat je vrijdag hier komt bij Lindsay. Wees welkom. Ik vind dat echt asociaal hoor, mensen die een boek gewoon omlaag hebben hangen. Ja, ik was wel verbaasd natuurlijk. Dat sowieso. Ja. Mike met een kind. Nou. Ja. Ik weet nog wel, de eerste wat ik tegen zei is van ik hoop dat ze niet op jou lijkt. Dat zei ik nog. Oh ja. Ja, klopt. Dat weet ik ook nog wel.
Je bent natuurlijk de Mike, de showspeler, houdt van een act opzetten. En dat blijf je ook. Dus wat dat betreft... en je bent in één keer naar een heel serieus persoon gegaan. En je denkt na bij de acties die je doet. Ik bedoel, in een korte tijd heb je een vaste baan. Je hebt een eigen huis, je hebt alles. Nou, dat had ik een paar jaar geleden niet van je kunnen zeggen. Nee, ik ook niet van mezelf. Om hoor. reëel te zijn. Ja, nee, maar daar ben ik ook heel eerlijk, had ik van mezelf ook niet gezegd. Nee. Nee, dat klopt. Dus wat dat betreft, dan ben je een hele andere Mike geworden. Ja. Wel in positieve zin, uiteraard. Ja. Gelukkig wel. Gelukkig wel. Ja. Ik wil zeker weten wat jou nog veel meer raakt in deze situatie. Dat je zo graag die vader wil zijn die jij nooit hebt gehad. En dat je die vader gewoon niet mag zijn. En dat wordt gewoon niet toegelaten. En ik weet zeker dat jij er alles voor zou doen om een betere vader te zijn wat je ooit zelf hebt gekregen. In elk opzicht. Ja. Ik weet dat het je veel pijn heeft gedaan. En dat je die pijn ook nooit alleen zou willen laten voelen. Dat weet ik gewoon. En voor de duidelijkheid, ik ben de vader die zei, ik blijf en vecht, want het doel dat ben jij. Ik wil je alles geven en leren wat ik weet. Ik wil de wereld laten zien en wat erin leeft. Ik wil het uitleggen als je iets ziet dat je niet kent. Ik wil je laten weten dat ik altijd hier ben. Maar wat ik deed, dat mocht niet baten. Meerdere rechtszaken heb ik aan moeten horen hoe ze erover praten. Alsof ze weten hoe het voelt wat ze hebben gelezen. In boeken die ze kregen, die anderen weer schreven. Van dingen die ze weer van anderen kregen. En met die woorden bepalen ze nu je anders leven. Ja, dat bedoel ik dus met dit. Want dit is niet normaal, maar toch pikken wij dit. En het is niet alleen ik, want er zijn zoveel gevallen. Iedereen hoor ik het zeggen, ja vroeger toen was het anders. Maar daar heb ik niks aan, ik wil zien dat het verandert. Ik wil de houden in mijn armen. Kijk, nu is hij aan het filmen. Heb jij die foto ook ergens die ik aan jou had een keertje had gegeven? Welke? Met een voetbal erop? Dat is die kaart toch? Is Dat echt? is die, dat is die ja. Echt? Ja, Had ik die een keertje gestuurd. gestuurd? Ja. Oh, ja. En hier ben je... Oh, verkeerd. Hier ben je het... Was jij een keertje aan het zingen, dus je bed. Ja. Wil jij het broekje aandoen, papa Mike? Jawel. Weet je hoe dat moet? Een knoop maken. Ja. Zo, nu gaan. Even een knoopje. 1. Mag ik eens leggen? 2. 3. En hier zit jij hier ook in de trein? Ja. Mama, in deze trein zit papa Mike ook. Ja, hè? Ja. En ben jij dit? Ja. Dat zie je toch? Ja. En wie zijn die allemaal? Die zitten ook allemaal En in ben de jij trein. de chauffeur? Nee. Oh. Nee, ik ben niet de chauffeur. Nou, loop jij weer terug? Terug? Vond je het leuk? Ja? De volgende keer dan gaan we die bingo spelen, hè? Doei. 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 Doeg.